De kwestie rond het gebruik van cyanide en andere gevaarlijke chemicaliën bij de goudwinning in het district Brokopondo neemt een andere wending aan. De roep naar aandacht van de overheid wordt steeds groter. Volgens de bewoners is zich een gevaarlijke situatie aan het ontwikkelen in het achterland. Gisteren is er een kroetoe belegd door de samenleving van het gebied met vertegenwoordigers van het traditioneel gezag en de Nationale Assemblée. De bewoners waren woedend omdat hun leven in gevaar is en dreigen met protestacties als morgen nog niet is ingegrepen, geeft bewoonster Dionne Dico aan. Hier hebben we het niet nodig. En dit is onmenswaardig. We hebben het al zo moeilijk in het land en dan geef je ons ook nog cyanide om te drinken. En één ding wil ik zeggen. Mensen gaan in actie gaan, misschien ik niet, want ik ben moe om in actie te gaan. Ze hebben die indianen daar doodgemaakt, maar hier in Brokopondo wordt niemand vermoord. We gaan opkomen voor onze rechten. Want als zij geen cyanide drinken, moeten ze ons dat niet geven om te drinken en te eten. By the way, dezezelfde stuwmeer stroomt langs de Suriname rivier. Het stroomt langs de Suriname rivier. Dit is weer een andere fles met water. Kijk toe. Honden gaan dood, doksen gaan dood, kippen gaan dood. Zijn er geen mensen dood gegaan? Assembleelid, tevens traditioneel gezagsdrager van het dorp Marshall Creek, Ronnie Asabina, zegt dat er harde eisen zijn gesteld tijdens de kroetoe. Er is namelijk informatie dat er grote partijen chemicaliën zijn opgeslagen nabij het woongebied. We protesteren, we eisen van de regering, ja, dat binnen redelijke termijn die partij wordt verwijderd. Eén, ja, die toevoer van leidingwater via het Blommers en via het meer, dat nu gecontamineerd is, dat die toevoer moet worden afgesloten. Ze willen dierotanks en ze willen veilig en gezond water hebben om te baden, om te koken, om te poetsen, ja. Ja toch? En zal ik maar zeggen, voor menselijke consumptie. Ja, zelf dieren, ja, die gebruik maken van het water, laten het leven. En dat is gevaarlijk. En zij gaan dit niet langer pikken. En ze hebben aangegeven dat ze weer in klein verband bijeenkomen. Ze gaan het actieparool niet bekendmaken. Maar als ze wachten tot uiterlijk dinsdag, er geen tastbare verbeteringen zijn, resultaten zijn, gaan ze woensdag over actie. Asabina benadrukt dat toegang tot veilig en gezond drinkwater een mensenrecht is. De aanwezigheid van assembleeleden bij de kroetoe geeft volgens hem aan hoe groot het belang en het probleem is.